Ja, leuk, maar oh, dit is echt leuk. Exact, hoe groot moet je Kijk het uit. Nee, kijk ook alleen. Ja. Wij willen andere voor halen. Ja, die noodfeest. En doe het dicht, koud joh. Doe het dicht, doe het dicht. Ja, maar Ik wou eigenlijk die noodfeest. Deze staat zo leuk. ja, je doet het ja, dan je voor applaudissement. Applaudissement kies op me. Waar iemand is zoek. Kan je laten? Applaudissement kies op me. Dat applaudissement binnen dat ook zo la. Je moet het pakken te doen. Dat je dat zo per raakje man. Leuk op Ja, nu wil je bara dat kolla. Jag tror så alles gott in då på förband. Ja. Mycket mål för det. Åh, det tar fan. Okej då, okej att köpa. แกฮิปโปคาโปเลออดาเลเรสเตราแฮกิลีเลยเลออดาแฮกิลีว่าแฮกิลีเทปเฟมิลี่เลล่ะวินะเฟมิลี่ล่ะน่ะกูตาดอได้มั้ยอย่าสิ Nog zakje apart. กว่าเลย Nee, deze was eerst 250 hè? Afgeprijs. Hele goede merk. Hoeveel kost het? Oh, wat cool, ja, maar wat cool. 55 euro. 55. Laatste. Maar die ja, hier zie je ballen op die verder. Ja. Tegen runnen, aan dat ook. Kippo, nee, maar vorige week, Kippo Yuchi, deze week 55, maar daarvoor 500 euro. Oh, dan ga je met derde maar voeren. ตะไคร้กูกลัวปกฟ้าอีดีฟ้าปกเอาไว้สิเลออดาแฮกิไม่เป็นภาษาวิดานะเอาไว้สิแฮกิเอาไว้แฮกิพูดเลย Hei. Kau di kau ada kuali makan. Pucuk. Ya dalam kau ni buka kuma. Cuma. Amor. Lagu oleh yo. Amor la pintu kuya. Lagu kuya. Oleh. Mama wil zien de billen. Ja, wij kunnen niet vullen, ja. Oh, je praat dan. พ่อมือเนาะอย่าพ่อมือโดอย่าพ่อมือโดไอ้ป้าเมชกาตาดบอยเมชกาว่าบอยเมชกาเมชกา Maar die klus staat wel mooi, hè? อย่ากูกดดันน่ะเหรอDoe ik heb je gepast. อย่านั่นน่ะโดนน่ะไอ้มืออย่าพูดดันน่ะคือล่ะ Is van mij. le fa per aqui nha qui là la che clore che Wow, hè? Ja, wat ik zeg, dat is cadeau, Ja, is wel. coche che se Cái mà đuổi ha cô là bây giờ mà cô ta nạp phải đuổi mà đuổi mà pa che ne di family poco poco le Maar je zegt, is niet goed, man. Je is niet te groot. yetta Snap. la le pa de ba ma gira cho che che de Nee, maar ik zie ook dat doelvis dun is. Ja. Het lijkt niet op winterjas. Waarom wou je die dan? Wat? Ja. Noordface is mooi. Maar jas kapot, hè? Dus Chưa chứ là mà xem là nu leuk. เอาไว้นะอย่าโม Dat is waar. Heel lekker. Mama heeft een cadeautje gekregen. Ja, mama. อย่าโมอย่าโกโก้ปุ้ยหน้ากระโดดเช Maar niet mama modern, la. ปะกออย่าโม ja en nog ik modern Ja, modern. Die zijn super mooi hoor. มาเดเกมาเดอันนั้นเบดูกละหานะมัวขลาเจ้าละนะ Dat gaan we. Sai, neem medicijnen mee voor Angel, zegt Wat medicijnen? Ja. Nee, voor mij.
Dah selalu hina ketiba. Wichira. Dah selalu mana tu ti le tu loro ketiba apa ya? Ik heb niks gezien. Tanya hai nak kena tu hilar kan. Nak tu lepas ni lah. Wat is dat voor? Ik hoor wel stellen. Mag Joyce eentje? Moet je allemaal doorvragen. Dah selalu nak Mag Joyce Nak tu eentje? lepas ni. Nog lekker. Ai aku kalau tak pernah kau le kau le lah dah hikiba. Ulah terkala ini. Dola hipo ko he kit nya ta bo. Ja, je hoeft alleen voor Tutu mee te nemen. Ya, Eentje bloes. Zo lah. Dah selalu. Als jij bij mij komt. Kita aku le tu ni cuma opla. Kepala kau dia mana? Le lah tu dia kau pelak lihat. Dah boleh ada. Ya, ikut dia lah mama. Kita aku le. Ikut dia lah mama kau loli pun. Kau ikut dia lah mama yang hilang. Mostly kita tak tahu kan. Kita kau ni dalam tu kan. Nak tu le. Ya pomi de ga ya ba me chka ba ba me ni la. Na me chka ya na ke ra ya pomam la. Na me chka ra ti ba. Sudah berasa mama mau nak berat. Oh, en door je plannen door. Ja, ik snap ook niet waarom ze nog zit. Tak apa salah nak sirah dulu dah salah. Wie wil mij ook geld geven? Wie wil mij €10 geven?